En er geen opensteen. Je hebt een liter saboeit. En geweldig lekker. En geef er 2, 4, 6, 8, 10. Die erbij, die erbij. Nog 1, nog 1, nog 1. Hop, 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 hop. En dan gaat hij weer. Bananen, ga mee. Zo ene, zo 2. En een tros en ik. Kun je bananen eten. Dat ze 14 dagen aan de poepen rekenen. En 2, 3 tuiten. De zwoer, maar met een taxi of een gendeloos. En dan lieten ze zich maar toesbrengen. En dan gaat hij weer. Mandarijnen, zonder pit. En appelsinen die lekker zien. Zo 2, zo 4, zo 6, zo 8, zo 10. Hop, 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 hop. En 2 rotten erbij. Wie is er al aan de beurt? Geer madame, zie het staan. En er een wedervrouw die met het zeer van mijn leven. Dat wij zo. Zo 2, 4, 6, 8, 10. Die erbij, die erbij. Nog 2, nog 2, nog 2. En dan de 3 rotten. Hopla. Appelsinen die geweldig lekker zijn. Appelsinen goed voor de nadoors. En er geen opensteen. Je hebt een liter saboeit. En geweldig lekker. En geef er 2, 4, 6, 8, 10. Die erbij, die erbij. Nog 1, nog 1, nog 1. Hop, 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 hop. En dan gaat hij weer. Bananen, ga mee. Zo ene, zo 2. En een tros en ik. Kun je bananen eten. Dat ze 14 dagen aan de poepen rekenen. En 2, 3 tuiten. De zwoer, maar met een taxi of een gendeloos. En dan lieten ze zich maar toesbrengen. En dan gaat hij weer. Mandarijnen, zonder pit. En appelsinen die lekker zien. Zo 2, zo 4, zo 6, zo 8, zo 10. Hop, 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 hop. En 2 rotten erbij. Wie is er al aan de beurt? Geer madame, zie het staan.